Ik ga akkoord met de stelling. Je ziet steeds meer mensen in restaurant op een telefoon zitten zonder met elkaar te praten. En ook overal waar je rondloopt zie je mensen op een telefoon zitten en niet met elkaar praten. Vroeger was dat niet zo. Daar praten ze heel veel, want ze hadden nog niet zo'n smartphone. En nu spijtig genoeg wel. Oké, wij hebben de stelling genomen. Social media zorgt ervoor dat je vervreemd van je familie en vrienden. En ga je akkoord, papa? Ja. Ja. Ik ga zeker akkoord, want tegenover wij vroeger, zonder social media, zonder heel die informatica, wij hadden elkaar om tegen te praten, om mee te spelen, om onze dingen te vertellen, om ons dagtaak te vertellen, om ons belevenis van dag te vertellen. Dat werd meestal aan tafel gedaan, waar je samen zat te eten. Vandaag de dag gebeurt dat veel minder en trekt iedereen via social media naar verschillende ruimtes. Men eet minder samen, ook al zit men samen aan tafel, zijn ze nog altijd steeds bezig op elk op zijn toestel. Dus, conclusie, een vervreemding. Oké, dank u.